De 3 punten, dat is het belangrijkste. De wedstrijdomstandigheden zaten denk ik enorm mee. Hè. Een vroeg doelpunt, dan maakt het een stuk makkelijker. Inderdaad, we moeten niet flauw doen. Ik denk dat je zeker aan dit soort wedstrijden, waar toch ja, een verhaal rondhangt, en tussen twee ploegen die, ja, die liever wat punten meer hadden, als je dan kan starten eigenlijk met een 0-1, als je al van plan was om een, vanuit een goed blok een organisatie te spelen, is dat meegenomen. En dat hebben we gedaan. Ik denk, zeker gezien de omstandigheden, denk ik dat Loker dat nog vrij goed probeerde initiatief te nemen. Maar goed, ik denk dat we dat hebben kunnen omzetten in balrecuperaties waar we het graag wilden met mooie lopende counters, regelmatig. Ik vond wel dat, dat we nood hadden, zeker in de tweede helft, aan mensen die dat nog beter konden. Ik denk dat onze invallers vandaag toch wel meer dan verdienstelijk zijn ingevallen, zeer goed zijn ingevallen. We hadden ze alle drie nodig gehad om eigenlijk die overwinning nog mee naar Leuven te kunnen pakken. Ik heb net ook gehoord dat dat vreselijk lang geleden was, dat Leuven nog eens op verplaatsing had gewonnen. We zijn er eigenlijk het ganse seizoen elke wedstrijd zeer kort bij. En ik ben blij voor de gasten en voor hun volhardendheid en de reactie eigenlijk na de vorige povere wedstrijd 14 dagen geleden, dat we hier mede dankzij, moeten niet flauw blijven doen, mede dankzij de bepalende momenten die de wedstrijd gestuurd hebben, die vandaag wel in ons voordeel waren, dat we die zegen binnengehaald hebben. Hoe dan ook, deze zegen geeft jullie wat meer ademruimte. Ja, ik heb nog... Ach, kijk, je weet dat ook. Als je 1-2 wedstrijden wint, wij wisten, of wij hopen nog altijd, want zover is het nog niet. Dus 2 wedstrijden van de laatste 5 te kunnen winnen. Vandaag is de eerste, dus we hebben nog 4 wedstrijden om er nog 1 te winnen. En ik zou zeer graag 15 punten staan, minimum 15 punten staan binnen dit en een week of 6. Oké, dankjewel.